Sascha, wat gaan we dan allemaal nog horen en zien van je? We zijn al bezig met een nieuwe single met Edwin van Hoeflaak. En daar ben ik wel echt heel blij mee. Ik ben een soort van weer terug. En dat voelt goed als een warm bad. En ik wil in mei, wat de fans van mij gewend zijn, wil ik weer uitkomen met mijn volgende single. En ik hoop dit jaar met kerst dat mijn kerstsingle van vorig jaar nog een beetje meegepakt wordt. En ik ben heerlijk aan het optreden. En daar ligt mijn passie vooral. Hè? Het land in met de fans. Feestdagen voor de deur. Hoe ga jij kerst en oud en nieuw vieren? Ik ga werken. Mijn oudste dochter is naar Curaçao. Dus ik voel me altijd een beetje alleen zonder haar. Maar ik ben vaste zangeres van themaavonden in Bobs in Uitgeest. En met de kerst ben ik beide dagen daar te vinden. En dat vind ik wel leuk. Want het is voor mij heel lang geleden dat ik met kerst gewerkt heb. En ik denk dat met zo'n themafeest, waarbij heel veel mensen komen, dat het wel weer een bijzondere dimensie geeft aan kerst. Dus ik kijk er naar uit. Nou ja, dat betekent dus niet heel intiem samen zijn met de familie. Nee, maar ik moet je eerlijk zeggen, ik ga niet zeggen dat ik niks met kerst heb. Alleen, wij hebben zo'n hecht gezin met z'n vieren, hè? 2 dochters en Erik. Wij hebben dit soort momenten ook als het zomer is, als we barbecuen. En we gaan Sinterklaasavond iets groter vieren, omdat mijn oudste dan in Curaçao zit. Dus dan gaan we een beetje kerst en Sinterklaas samenvoegen. Extra cadeautjes, de gourmetpan aan. Het moet niet alleen afhangen van kerst. Wij zoeken dit soort momenten geregeld per jaar op. En dat doen we nu ook weer.